Wij zitten hier al 20 jaar nu met volle tevredenheid. We hebben hier ruimte en we kunnen genieten van alles om ons heen. Daarin het was kippers op en daarachter hebben we de gemeentetuin. We verbouwen van alles. De vriezer zit nu ook alweer vol. Alleen toen ben ik met hen begonnen, hier in dit hak. En ik ga graag dat die hen wat los rennen kennen. Je moet het skarrelijk kennen, maar ja, zijn we daar is dat wat moeilijk, want dan fretten ze mijn hele gemeentetuin leeg. En dat is de bedoeling net. Nee. Dus toen was ik even aan het nadenken geweest. Ik denk, je moet wat op uitvoeren worden. Kom maar jongens. Kom maar. Dan even een klapzakje. Schitterend. Het werkt perfect, hè? Nou, Kees, ik zit er het hele dorp reden bij wijze van spreken. En de buren hadden geen last van. En ze kunnen altijd gas eten. En joh, heb je wel vaker van dit soort geniale ideeën? Nou, als er nou aan borrelt er wat boven, ja, dan komt er wel wat. Ja. Ik je een beetje goed opzitten met hen? Ik praat met hen. Het zijn Friese hen, dus ze zijn hier geboren, dus dan neem ik het maar dat het Friese hen binnen. Dus je kan gewoon Fries tegen ze praten? Ja, ja. En wat zeg je dan? Nou, ik was zo was dat je hem net genoeg aanleest, dan pas ik net zo goed meer op hem. Dan was ik zo ook even, hè. Dan komen er wel weer wat aan hier. Ja, dat werkt het. Ja, hij is wel aardig in de macht. Ja, het is eigenlijk altijd een grote hobby om met woonaccessoires bezig te zijn. Dus een grote wissel hier in het huis. En ja, de televisieprogramma's volgen, wembladen, keertje. En toen dacht ik van ja, wat zou het leuk zijn om van mijn grote passie, hobby wat meer te doen. Dus nou, dat ik wat mij fietsen kan. En toen dacht ik, nou, ik probeer van mezelf een webshop te beginnen. En dan begin je wat verder te brainstormen. En ik vind dat menselijke contact vind ik echt hartstikke leuk. Dus nou, toen ben ik bij het woonparty-idee kwam dat ik echt op een locatie bij de mensen thuis kom. Zodat ik echt het klantcontact heb en mensen ontmoet. Een soort van Tupperware party. Ja, het is inderdaad hetzelfde idee als Tupperware. Alleen dan heb ik mijn Tupperware artikelen, maar mijn woonaccessoires. Even een engeltje erin. En nou in dit weekend ga ik mijn eigen wenning omtoveren tot een soort van winkeltje. Dus ik ga dit weekend een woonparty bij mij thuis van mijn familie, vrienden en mijn verste klanten. Zodat die als eerste de gelegenheid hebben om de nieuwe collectie, dus een nieuwe Kriescollectie van nieuwerwets te bewonderen. Dus hij is van je huis wat een Krieswinkeltje maken? Ja, voor deze dagen inderdaad. Ja, klopt. Heb je deze ook zelf gemaakt of niet? Ja, die heb ik ook zelf opgeknapt inderdaad. Dus, ja. Die staat hier wel vast? Ga je ook... Nee, die is ook voor de verkoop. Ja, in principe is het allemaal voor de verkoop. Ja. Wat vindt die vriend ervan? Die vindt het hartstikke leuk. Ja? Die vlucht alleen, maar voor de rest vindt het hartstikke leuk. Ja. En die is een paar dagen dan
Vet? Nee, dat net. Ja, hij had ik druk mee geholpen met de voorbereidingen. De boel wat versjouwen en zo natuurlijk, want zijn eigen meubels ben vrijwel al uit het huis. Dus in die zin helpt er daar wel om mij. Ja. Dan ben je mooi klaar voor mooi met al die fritsels op de tafel. Ja, nou, het is maar even. Sneuren jongen, dan roemen we de boel weer op. Want volgende week maak ik alweer op paard. En dan ga ik alweer een aantal woonpaardjes staan. Dus dan moet het spul weer inpakt worden. Dus dan is het hier wat rustiger in huis qua vreubeltjes.